Braassem 48, 49, 37. Van de vissen wordt de lengte opgenomen. Ik wordt er zien naar onwijzige waterplanten, algen en lietsere waterbisten. Het aantal vissen, maar ook de samenstelling van de vissensoorten en ook de conditie van de vis zegt ons iets over de waterkwaliteit. De onderzoekers zijn vooral jongens en naks op een paard. Nou, met name op de grote meren, de heldere meren. Dat heeft twee redenen. 's Nachts laat de vis zich sowieso makkelijker vangen. Ja. En je hebt overdag vissoorten die hoog in het water leven en vissoorten die aan de bodem leven. En 's nachts met name op de wat diepere water krijg je meer menging. Kool 26, Braassem 27, Braassem 30, 29. Nou, mijn eerste indruk, wat we vanavond hebben gezien, is vooral braassem, veel braassem. En braassem is die glijdt goed in een troebel systeem. De voorzichtige conclusie is dat dit nog een vrij troebel systeem is en nog niet helemaal tot een goed ecologisch herstel is gekomen. Ondanks van het dier wordt de balans opmaken, dan moet er een volslagen beeld wezen van de visgestoon en de waterkwaliteit in uw provincie. Kijk, de snoekbaas. En die is 80 centimeter. Kijk eens wat een mooie gezonde vis. Daar doen we het voor, hè? Hopzee, zwemmen, hoor.